Hele goede middag voor mij in ieder geval. Voor jou is een hele goede ochtend of avond, maakt niet uit. Ja, zoals je ziet Sinterklaas is weer in het land, wat ik zelf altijd heel erg leuk vind. En dat heb ik dus extra als item gekozen, als achtergrond, laat ik het zo zeggen. We gaan dit keer weer een kaart bespreken en dat is kaart 42, het kompas. Dat is deze. We gaan het kompas bespreken. En het is een hele mooie kaart. Ik zal eerlijk zijn, ik had er eigenlijk niet zoveel mee. En ik gebruikte hem, hij kwam wel in mijn leggingen voor, maar ik heb er niet zoveel acht op geslagen. Ik ben natuurlijk dit gaan uitwerken en toen dacht ik, dus eigenlijk heb ik hem een beetje in het soort verdomhoekje gestopt. En dat had ik niet moeten doen, want het is een ontzettend mooie kaart. En daarom wil ik het ook graag tegen jou of tegen jullie zeggen. Ik ga in ieder geval zeggen wat erop staat. Dat is natuurlijk voor de mensen die expante Lenormand hebben. Want als je dat niet hebt, dan hoef je dit filmpje niet te bekijken. Maar het kan ook zijn dat je zo enthousiast wordt als je dit filmpje bekijkt. Je denkt, ja, ik wil toch met de expante Lenormand gaan werken. Nou, wat is er te zien op het kompas? Kaart 42. Op de kaart van het kompas is een kompas te zien met daarachter een ouderwetse landkaart. In het midden van het kompas is er een zonne te zien, zoals deze is afgebeeld op de kaart de zonne. Dat zie je ook in het midden, zie je echt die zonne terugkomen. Daaromheen zie je dan de ster, zoals die afgebeeld staat op de kaart de ster. Er is echt wel over nagedacht, zeg maar. Ja, je ziet ook noord, west, oost en zuid natuurlijk. De kaart wijst eigenlijk altijd naar het noorden. Dus er zit een naald en die wijst dus eigenlijk altijd naar het noorden. Ik ga beginnen met het kompas. Nou, waar staat deze jongen voor? Nou, hij staat dus voor om je te helpen. Als jij het roer zeg maar even kwijt bent en je trekt deze kaart en je trekt hem gewoon zo rechtop, dan staat hij er om echt bij jou te zijn. Het kan zijn door een ingeving die je krijgt, het kan zijn door iemand die je helpt. Het kan zijn door een boek wat je pakt. Zeg maar, het kan ook zijn dat je iets symbolisch ziet, hè, zoals een vlinder of een vogel, of in ieder geval een bijzondere vogel, om het zo maar te zeggen. In ieder geval iets waar je hoofd, dat je denkt, of een getal, dubbele getallen. Dat je weet dat je geholpen wordt en dat je op de goede weg bent. Dus deze kaart staat echt voor hulp. In feite is het gewoon een hele mooie kaart. Ik zal het even voorlezen. De kompas staat voor om je te helpen je weg te vinden als er een reis moet worden gemaakt of een keuze moet worden gemaakt. Hij voorziet je van de juiste richting en het juiste pad, zodat je niet verdwaalt. En je bent je doel kwijt, maar het kompas zorgt ervoor dat je je doel weer gaat vinden. Wat ik eigenlijk net al zei, maar ik ga het gewoon nog een keer voorlezen. De kaart kan ook staan voor iemand die jou begeleidt in je zoektocht. Dus de kaart kan ook staan voor iemand die jou begeleidt in je zoektocht. Of het gaat om een ding, een voorwerp die jou kan steunen in jouw keuze. Bijvoorbeeld een boek waar je oog ineens op valt en die je openslaat, waar je daardoor het juiste leest. Zo krijg je de begeleiding en de hulp die nodig is om een doel te bereiken. Dat zeg ik eigenlijk al. Nou, het kan ook zijn dat je op het punt staat om een onderneming te beginnen en dat je denkt van ja, ik wil eigenlijk daarin ook wel je steun gebruiken of hoe kan ik dit het beste gaan doen. Dat je na een lange tijd eigenlijk weer overeind krabbelt en dat je denkt ja, maar nu is mijn tijd aangebroken om echt te gaan shinen, alleen weet je nog niet hoe. En dan kan deze kaart ook tevoorschijn komen. En die zegt dan, hoor eens, natuurlijk je eigen pad moet je natuurlijk volgen, maar ik ga je begeleiden in je pad en ik ga gewoon jou helpen zo waar het kan. Dus ook echt wel met een steuntje in de rug deze kaart, weet je wel. Ik ben er zelf te snel aan voorbij gegaan, om het zo maar eens te zeggen. Kijk welke kaarten er omheen liggen. En zeker naar waar de naald wijst, die wijst natuurlijk naar het noorden. Dus de kaart die hier ligt, als je met bijvoorbeeld 36 legging werkt, of je werkt met de 9 lijn, of in ieder geval kaarten eromheen. Dan kan je echt kijken van, nou ja, wat ligt erboven? Wat gaat mij nog meer helpen, zeg maar, om mijn doel te bereiken? Dat is eigenlijk het ding. Je kan ook sowieso naar deze kaart kijken, die daaronder ligt, maar de belangrijke kaart ligt hierboven, want dat is nou eenmaal het noorden. Dus daar kan je ook naar kijken waar de hulp zeg maar vandaan komt.
De kaart andersom, dat kan natuurlijk ook. Ja, als je de kaart andersom trekt, dan zegt het eigenlijk, jij weet nu wat je wilt. Je hebt je doel eindelijk gevonden. Je weet nu wat je wilt, je gaat ervoor. Je weet waar je focus ligt. En je weet waar je ook inderdaad op moet focussen. Dus het zegt gewoon, je bent stabiel. Je weet hoe het gaat. En je gaat er gewoon voor. Dus ook dat is mooi als die andersom ligt. Dat heb je niet zo vaak met de kaart. Dat die, als die zo ligt, op zich goed is. Dat je er veel aan hebt. Ligt die zo, ja, dat is ook eigenlijk goed. Dat is het mooie van kaart 42, het kompas. Korte beschrijving. Eigenlijk zegt het kaart van de kompas, ga duidelijk naar waar je focus ligt. Hè? Dat heb ik net al gezegd, maar dat zegt nogmaals, ga duidelijk naar waar je focus ligt. Dat is het belangrijkste. Dat zegt de kaart ook. Ga niet blindelings zomaar dingen doen in het wilde weg van, ik ga dat doen, ik ga dat doen, ik ga dat doen. En dat je veel te veel dingen om je heen hebt en waar je focus op legt. Nee, zegt deze kaart, ho, ho, ho. Het lijkt een kerstman wel. Oké, maar in ieder geval, de kaart zegt stop. Ga eerst focussen op wat je wil en hoe je het wil. Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste wat ik wil zeggen in de korte beschrijving. En natuurlijk heb je wel eens dat je denkt van, nou dat lukt me niet en ik weet niet hoe ik het moet doen en dat soort dingen. De kaart zegt gewoon, vind eerst die rust en ga dan bedenken hoe je de dingen kan doen. En de hulp. De hulp is er. En wat ik net al zei, in allerlei hoedanigheden kan die hulp er voor jou zijn. Als jij maar transparant bent en ook je lijntjes uitgooit, weet je wel. En niet alles voor jezelf houdt, maar gewoon kijkt of anderen je ook kunnen helpen hierin. Waar ben je zo bezig om mee te veranderen? Heb je een doel voor ogen of pieken je 3 slagen in de ronde? Dat is ook wel heel belangrijk, weet je wel. Als je piekert, dan heb je heel vaak dat je ook niet op gedachten komt. Nou, natuurlijk is het wel zo als je een nachtje overslaat, dan heb je wel weer kans dat het ook alweer beter gaat. En dat je juist wel op gedachten komt. Of juist dat je denkt, ik ga even iets anders doen. Ik ga even wandelen of ik ga even met de hond wandelen, wat dan ook. En dan kom je terug en dan schiet dat in de idee ineens te binnen. Want ja, dan heb je gewoon je staat van zijn is gewoon tot rust gekomen. En daarna kan je weer, zeg maar, je opheffen en komt dat idee vanzelf naar binnen. En dat zal je ook wel vaak merken. Nou ja, goed. Wat maakt dat je je vinger er niet op kunt leggen en het bijster bent? Komt alles te veel op je af, zodat je door het bomen het bos niet meer kunt zien? Dat is dus eigenlijk het ding. Gooi dat roer om en kijk in het diepst van je ziel hoe je het hebt. Dat is natuurlijk altijd het allerbelangrijkste van wil jij het hebben in het diepst van je ziel. Vraag raad van anderen, dat zei ik net al, maar vraag raad van anderen, kom een keer terug. Dit zei ik ook, gewoon let op de tekens die op je pad komen. Deze kaart is een herinnering om aandacht te besteden aan de tekens en de symbolen die jij ziet op je weg. En dan weet je al van, de engelen zijn bij me, mijn gidsen zijn bij me, nou ja, goed, het universum is bij me, mensen zijn bij me, weet je, daar kan je dan deze kaart in herkennen, om het zo maar eens te zeggen. Het kompas in je dagelijks leven. Hoe ben je het kompas eigenlijk kwijtgeraakt? Hoe is dat in je werk? Of is dat in je relatie? Is dat met vrienden? Is dat financieel? Wat is het punt? Dus het ligt aan je vraag. Welke vraag heb je gesteld? En dan, dat is ook wel maar in wat voor hoedanigheid, welk vlak, welk thema is er bij jou op het moment dat je denkt, of de kinderen, kan het ook omgaan, maar dat je denkt van, wat wil ik, wat moet ik ermee? Dus natuurlijk luister je naar je eigen gevoel, luister je naar het gevoel van anderen. Of laat je te veel beïnvloeden door de anderen. Dat is natuurlijk ook een ding. Dat is ook weer niet nodig. Dus het is echt goed. Het is best wel een kaart om het pas op de plaats te maken. Echt wel zo van, oké, ik ga nu diep in mijn binnenste voelen wat ik wil. Ik kan natuurlijk de aandacht naar anderen, ik kan luisteren naar de aandacht van anderen. Wat ik dus zelf altijd doe, heb ik eigenlijk al eerder gezegd. Ik stop de adviezen van anderen allemaal in een pot en dan roer ik even om en dan haal ik er de beste dingen uit. En met mijn mening en mijn ding en dan maak ik er een soort chocola van, om het zo maar te zeggen. Dus ik ben aan het brouwen, chocoladepasta in feite, en ik maak er chocola van. En
het is soms ook wel moeilijk. Als je van die krijg je dat advies, van die krijg je dat advies. Dan heb je nog je eigen dingen. Dan denk je, ja, maar dat advies is heel anders dan dat advies wat ik krijg. Wat moet ik nou? Je leest op internet, dat is ook weer heel ander advies. Nou, dat is echt even om erover na te denken en denken van het beste voor je uit te halen. En waar je hart ligt en waar je een goede gevoel bij hebt. Snap je? Ja, op het moment is het wat rommelig, je bent je roer kwijt. Nou ja, luister je, ik zei wel stop het in die pot, dat zegt het hier ook eigenlijk. Het kan ook zijn, je hebt mensen die willen ten alle tijden jou adviseren. En dat zijn mensen die eigenlijk zichzelf, hun zelfbeeld is niet zo goed, om het zo te zeggen. Het is natuurlijk niet zo dat iedereen die je adviseert, dat het zelfbeeld niet goed is. Nee, ik heb het hier over mensen die altijd maar als haantje de voorste vooraan staan en je altijd willen adviseren. Ook al bedoelen ze het goed, hè, dat zal ongetwijfeld, maar die staan altijd vooraan en die willen altijd tegen jou zeggen hoe het moet en hoe je het allemaal moet doen. En dus de enige waarheid is hun waarheid en bla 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 bla. Dan kan je echt wel eens van ondersteboven raken van kortsluiting in je hoofd van ja, maar wat moet ik nou hier eigenlijk mee? Ja, daar hoef je niks mee. Het enige wat je kan doen is, oké, ik parkeer het even, ik bekijk ook even wat ik zelf wil, misschien hebben anderen nog een mening, ik zal kijken wat diegene zegt, maar je hoeft er ook niks mee te doen. Je hoeft er niks mee te doen. Het is gewoon een mening, een ding. Oké, het kan advies zijn, maar het hoeft niet voor jou een goede advies te zijn. Dus je kan ook bij jezelf bedenken, oké, ik heb heel veel advies, maar ik hoef daar ook niet naar te luisteren of niet naar iedereen's advies. Snap je? Dus dat zegt die kaart ook. Van, en dat is ook iets wat Giro Marchetti zelf heeft gezegd in het Engelse boekje heb ik vertaald. Die zegt echt van, je hoeft niet naar iedereen te luisteren. Dat is eigenlijk wat ik van hem heb. En nou, natuurlijk vind ik dat zelf ook. Maar hij benadrukt het nog eens in zijn Engelse tekst. Ik heb gehoord van Mandy dat ze de kaart van Expanded normaal in China hebben besteld. En toen dacht ik, oké. Ja, want dan krijg je dus ook niet echt, die kaarten zijn gewoon, en je krijgt er geen boekje bij. En ik heb ook wel eens iemand gehad die aan mij vroeg, hier op de site, op mijn Le Normand kanaal, van, heb jij een boek of heb jij dus een boekje ervan, weet je, een Expanded Le Normand. En toen dacht ik, waarom? Dat zit er toch bij? Maar dat blijkt dus niet zo te zijn als je het in China bestelt, bij AliExpress of wat dan ook. Dus doe het niet via die weg, doe het echt gewoon via de weg van bol.com of wat dan ook. Maar in ieder geval dat je wel met een boekje erbij krijgt, weet je wel. Nou, ik heb er alles over gezegd, dus we gaan nu verder met de tip. Nou goed, even als inleiding, het is natuurlijk heel goed mogelijk. Ik zeg niet dat het zo is, maar de kans is groot dat jij natuurlijk zeker in je jeugd bent beïnvloed door allerlei mensen, door je ouders. Dat is heel vaak zo. Dat zijn altijd de mensen, de meeste wordt beïnvloed. Mensen op school, kinderdagverblijf, nou ja, you name it, in je jeugd door heel veel mensen word je in je jeugd beïnvloed. En dan kan je ook wel eens zijn, en dat kan ongemerkt zo zijn, maar dat je dus hangt aan wat je ouders zeggen of wat dan ook, omdat je denkt dat hun waarden en normen de waarden en normen zijn. En dan kost het later heel veel moeite om te bedenken van, maar hun waarden en normen, zijn dat wel mijn waarden en normen? En zeker als het niet helemaal is wat jij wil. En dan denk je ook ineens, maar is dit wel mijn mening? Of is het een mening van hun? Weet je? Ja, dat duurt gewoon jaren eer je daarachter kan komen. Of bent gekomen. Ja, weet je. En dat is eigenlijk de inleiding voor wat ik wil gaan doen. Wil gaan zeggen. En weet je wat het is? De mensen die kunnen voor jou besloten hebben van wil je, dat je ouders zeggen, maar ik wil dat je een goede baan hebt. Ik wil dat je een vast contract hebt. Ik wil dat je dit hebt. Ik wil dat je dat hebt. Omdat status, weet je, dat is gewoon belangrijk. Maar wie weet is status voor jou helemaal niet belangrijk. Of wil jij graag gewoon je hart volgen. En wil je gewoon je beroep doen die jij gewoon, wat je nader aan het hart ligt. Maar heb jij dat gewoon nooit zo gedaan? Omdat jij nooit hebt nagedacht. Omdat je dacht, wat mijn ouders willen, dat zijn goede normen en waarden. Die hebben het beste met me voor. Die hebben me opgevoed in liefde. Want vaak zijn het ook hele liefdevolle
gezinnen. Totdat je ineens doorkrijgt, oh, hè, dan ben je echt wel wat ouder. En dan denk je, ja, maar oké. Dan ga je nadenken. Dat is ook gewoon wanneer de kaart, het kompas, tevoorschijn komt. Nou, wat ook kan, en dat heb ik zelf ook wel, dat ik denk, dat ik soms wel eens denk van, oh nee, denk ik niet doen, geen doemdenken, gewoon lekker zen blijven. Nou ja, als verlangens niet uitkomen, hè, dat kan je natuurlijk ook wel eens hebben, kun je ook gaan denken, ik kan er maar beter niet voor gaan, want dan doet het ook niet meer zo'n pijn als het niet lukt. Dus als ik iets ga doen en het doet weer zo'n pijn, ja, tenminste dan denk ik, het zal weer zo'n pijn gaan doen, ja, dat wil je gewoon. En dan denk je, nou, ik doe het maar niet. Maar ja, misschien zet je vervolgens je schouder onder iets anders, waarbij je de bezieling niet voelt, maar dat dan wel lukt, maar ja, dat eigenlijk niet nader aan je hart ligt. Ja. Denk er ook even over na of je dat wel wil. Ik heb dus even over nagedacht over het thema. Want ik doe natuurlijk altijd met de losse kaarten tegenwoordig een thema eraan hangen. En toen dacht ik, ja, wat hang je hier nou al aan als thema? Ja, het kompas, dat vaak dat je besluiteloos bent, dat je niet weet wat je wil, dat je denkt van, ja, hoe moet ik het allemaal doen? En toen dacht ik van, oké, dan gaan we daar een thema aan hangen. Dus de kaart zegt ook van, ja, ik wil geholpen. Maar ik denk, laat ik eens het thema gaan hangen. En het thema dacht ik van, nou, dan ga ik dat even op de beroepen gooien, dus even op het werk. En wat ik net al zei, met die ouders en zo. Oké, je zegt net van het beroep wat je fijn vindt, wat je leuk vindt. Maar als je nou niet weet wat voor beroep je fijn vindt of welk beroep je aan je hart ligt, dat kan natuurlijk ook. Want ja, daar heb je dan nooit over nagedacht, dus dat weet je dan ook niet. Nou, hoe ga jij erachter komen wat voor beroep het beste bij jou past? Daar wil ik graag het thema van laten worden. Dus ik heb 8 vragen opgesteld. En dus ja, als je die beantwoordt, dan zal je merken van, dat je een bepaalde richting krijgt. En dan wordt het niet meer zo'n brei in je hoofd. Vraag 1. Van welke dagelijkse dingen word je gelukkig? Gewoon de dagelijkse dingen in je leven, zonder poespas, geen gekke dingen. Dingen die je doet. Leuke dingen die je doet, dingen die je gewoon sowieso doet, waar ben je goed in? Waar word je blij van? Dus van de dagelijkse dingen die je doet, waar word je blij van? Vraag 2. Van welke activiteit of bezigheden krijg je energie? Dus van welke activiteit of bezigheden in je leven krijg jij energie? Krijg je een energieboost? Krijg je echt een adrenaline, echt een gevoel van kicken, weet je wel? Dat is vraag 2. Vraag 3. Wat put je juist uit? Dus waar word je moe van? Waar word je echt moe van? Doodmoe van? Dat is ook wel een ding. Vraag 4. Waar was je als kind al graag mee bezig? Denk even terug aan de tijd van toen. En waar was je als kind altijd al graag mee bezig? Vraag 5. Welke dingen doe je moeiteloos? Welke dingen doe je moeiteloos? Heel benieuwd. Ik ben ook wel benieuwd naar je antwoorden hoor. Dus mocht je het leuk vinden om het hieronder neer te zetten. Ik hoor het graag, want ik ben gewoon heel erg benieuwd naar en of het ook een beetje met de dingen wat ik leuk vind klopt. Of weer klopt. In die zin dat het matcht. Ik ben gewoon wel benieuwd naar jouw antwoorden. Dus als je wil kan je ze ook hieronder zetten. Vraag 6. Wat raakt je? Dus wat raakt je? En wat vind je het belangrijkste? Dus vraag 6. Wat raakt je? En wat vind je het belangrijkste? Ja, vind ik leuk om te weten. Dus zet het hieronder. Nou, vraag 7. Wat zou je willen doen? Wat zou je willen doen? Waar droom je van? Misschien denk je wel, nou, is iets wat ik nog lang niet kan bereiken. Zo hoef je ook helemaal niet te denken, want natuurlijk kan je het bereiken. Maar het kan zijn dat je, maar dan wil ik ook gewoon weten van je denkt van ja, dat zou ik gewoon graag willen. En dan als laatste, vraag 8. Welke kleine stappen kun je zetten om invulling te geven aan je wens? Welke kleine stappen kun je zetten om invulling te geven aan je wens? Ik ben heel benieuwd
Want als je deze vraag beantwoordt, dan zul je merken dat je een bepaalde kant op getrokken wordt. Waar jouw ziel ligt, wat je heel belangrijk vindt. Je zou zelfs nog aan andere mensen kunnen vragen. Nog een extra vraag eigenlijk. Een bonusvraag. Dat je aan andere mensen vraagt van, wat zijn mijn 3 beste eigenschappen? En wat zijn mijn 3 minst beste eigenschappen? Zodat je ook weet van, oké, waar ligt hoe anderen tegen je aankijken. Dat is ook wel een leuke bonusvraag. Je schiet ineens in mijn hoofd. Dus ik ben wel benieuwd naar. Goed. Nou, nogmaals, ik vind het leuk. Dus als je de antwoorden hieronder zet, of een paar antwoorden hieronder zet, of een samenvatting hieronder zet. Dat vind ik gewoon leuk. Om een beetje interactie te hebben met je. Dus nou, bij deze. Dat was het thema, dat was de tip. En of misschien wil je wel neerzetten wat eruit is gekomen. Want je denkt, nee, oké, dat beroep is eruit gekomen. En dan hoor ik dat ook graag. Dan gaan we nu verder met de persoonlijkheidskenmerken. Nou ja, het kan zijn dat je gewoon graag wil weten wat de persoonlijkheidskenmerken van iemand zijn. En als je een kaartje trekt. Nou, als je deze kaart trekt, dan betekent het dat de persoon die weet gewoon niet goed wat hij wil. Als een twijfel komt. Die is altijd maar aan het twijfelen, aan het denken, wikken, wegen. Ook wil dat, nee ik wil dat, ook wil dat. Wispelturig tot de max, om het zo maar te zeggen. En er ook niet echt voor kunnen gaan. Omdat hij zo aan het twijfelen is, gaat het er natuurlijk ook niet voor. Dat is ook wel een logisch gevoel. Maar dat zijn dus wel de persoonlijkheidskenmerken. Het kan zijn dat jij met deze kaart werkt en dat je dat al hebt gedaan, persoonlijkheidskenmerken, dat je deze kaart trok. En dat je een ingeving kreeg van, oh, maar daar staat deze kaart ook voor. En dan hoor ik natuurlijk ook hartstikke graag hieronder. Want daar leer ik weer van en dan leren de andere mensen die hier komen natuurlijk ook weer van. Dan waren het persoonskenmerken. Nou, dan gaan we door van persoonskaart. Is deze kaart een persoonskaart? Nee, want alle Expanded Le Normand kaarten zijn geen persoonskaarten. Behalve de extra man en vrouw. Die natuurlijk wel, want het zijn gewoon sowieso persoonskaarten. Of, nou ja, laat ik het zo zeggen. Dat zijn wel personen natuurlijk. De man en de vrouw en de extra man en de vrouw. Dus dat wel. Maar voor de rest, nee. Wat voor werk past bij je? Nou, ik heb er natuurlijk even weer over nagedacht, want wat ik al eerder zei, Giro Marchetti doet daar niet aan. En maar wij doen daar natuurlijk wel aan. Hè? Dus ik heb een paar dingen opgeschreven. Wat voor werk past bij je? Stadsgids. Ja, iemand die, Nina die doet in de zomer is een stadsgids, zeg maar, van Rotterdam. En dat is superleuk en dat vindt ze ook heel erg leuk om te doen. Dus krijgen ze heel veel toeristen en ook mensen van eigen land. Hoe leuk is dat? Aardrijkskundeleraar dacht ik ook aan. Een loopbaancoach, want dan wil je ook graag iemand helpen die aan het wikken en wegen is of die niet goed weet wat hij wil. Dan heb je nog een loopbaanbegeleiding, een beetje ook in die richting. En Kim had het erover, over arbeidsdeskundige. Dus ik zeg, ik denk, wat is dat dan? Wat is nou weer een arbeidsdeskundige? Nou, zegt ze, een arbeidsdeskundige is mensen die ziek zijn en die hun werk niet meer kunnen doen. Dus die zijn zeg maar afgekeurd en die begeleiden in wat ze nog wel kunnen doen. En toen dacht ik, wauw, dat is wel super mooi. Ja, natuurlijk, zoiets bestaat natuurlijk ook. Nooit bij nagedacht. Maar ik dacht, dat kan ook een beroep zijn natuurlijk van het kompas. Nou ja, schiet jij nog iets te binnen, dan hoor ik het heel graag. Want er zijn allicht natuurlijk nog meer beroepen met waar het kompas centraal in staat. Dan hebben we in combinatie met andere kaarten, ik heb ze al een beetje zo opgezocht. Ik denk dan scheelt dat weer in de tijd. Dus ik doe even zo. Dus in combinatie met andere kaarten. En dan beginnen we met het kompas natuurlijk. Ik moet even goed kijken dat ik het niet in spiegel of niet andersom laat zien. Met de ruiter. Dit is echt wel een dingetje van Giro, waar Giro het over had. Dus dan ga ik even kijken. Reizen en bewegen. Dus reizen en bewegen als je deze samentrekt. Dus natuurlijk staat deze sowieso voor reizen, hè, de ruiter. Het staat sowieso voor reizen, maar reizen en bewegen. Net zoals het schip en de ooievaar.
Dus als je het schip trekt in de ooievaar, dan staat het ook voor reizen en bewegen. Nou, natuurlijk staat het schip en de ooievaar sowieso voor reizen. Die staan sowieso voor reizen en de ruiter staat ook voor reizen. Maar als het dan nog eens inderdaad, als je een van deze 3 kaarten, het kompas met een van deze 3 kaarten zou trekken, dan staat hij dus voor reizen en bewegen. En bewegen kan ook natuurlijk zijn sportschool of wat dan ook, of hardlopen of die kant op. Hè. Maar in ieder geval dat. En dat heeft Giro zelf zo gezegd. Dus ik denk, dan zeg ik dat ook tegen jullie. Nou, dan heb je natuurlijk kompas met de sterren. Deze. Meer duidelijkheid en begeleiding. Dus als je die met die trekt, dan zou je echt merken dat er meer duidelijkheid voor je komt. Op wat voor manier dan ook, meer begeleiding. Is al een beetje zoals die kaart is, hè, van meer begeleiding en meer. Maar die erbij extra bevestiging. Er komt meer begeleiding en er komt meer duidelijkheid. Nou, mooie kaarten zo bij elkaar. Dan kan je het kompas trekken met de weg. Dat is dan zo. Eerst het kompas en dan de weg. Dan staat hij voor, je moet stoppen om je te oriënteren en een plan maken. Dus stop met oriënteren, stop maar nou met die brei in je hoofd. Nee, het is nu tijd om echt een plan te gaan maken. Dus het kompas samen met de weg, stop met denken. Je gaat nu echt concreet een plan maken. Kaart geeft even aan, even een leermomentje voor jou. Hoe mooi is dat? Dat is ook een Giro dingetje. De weg heeft het, van stoppen, plan maken. Maar, ik ben er eigenlijk eentje te vroeg, want deze komt voor de weg natuurlijk. Dus als je het kompas met de bergen trekt, dus eerst het kompas, dan de bergen, dan is het kompas en dan de berg trekt, dan is het precies hetzelfde. Stoppen met oriënteren, ga een doel, ga een plan maken. Je hebt al genoeg georiënteerd, je mag nu een plan gaan maken. Dus dat is precies hetzelfde als die weg. Dus deze 2 kaarten staat, stop met oriënteren, maak een plan. Als je die samen met het kompas zou trekken. Dat is een typisch Giro Marchetti ding. Nou, ik had het net over meer duidelijkheid en begeleiding. Ook is dat voor de sleutel zo. Dus het kompas trek je met de sleutel, meer begeleiding en meer duidelijkheid. Ook weer een Giro Marchetti dingetje. Goed, dat was het kompas. We zijn er weer doorheen. Nou, ik vond het wel leuk in deze setting. Sinterklaas setting hebben we nog nooit gedaan. En weer eens wat anders. Sinterklaas, ik heb er altijd wel een leuk gevoel bij. Goed, we zijn er doorheen. Met het kompas in ieder geval. En mocht je nog denken, ja maar ik heb nog een vraag over het kompas. Echt het kompas zelf, geen readingen. Dan hoor ik hem graag. En misschien heb jij zelf wel een kaartje dat je denkt van, oeh, wacht, ik heb dat en dat getrokken. En dat kwam eruit. Dan zijn we alweer bij 43. Expanter Lunderbal, K43, het Doolhof. Daar ga ik het de volgende keer over hebben. Het kan zijn dat er nog andere filmpjes tussendoor komen, kortere filmpjes met leggingen die ik gedaan heb. Maar in ieder geval komt dat weer eraan en dat gaat dan over het Doolhof. Vind ik zelf een hele leuke kaart, gewoon al hoe het eruit ziet. En ik trek hem best wel vaak voor de liefdeslegging met klanten. Dus dat, heb jij daar een vraag over? Hoor ik hem ook graag. En dan zijn we bijna bij het einde. Dan krijgen we de loop als laatste. Kaart 44, Expander in de man. Heb ik eigenlijk helemaal uitgewerkt. Het doolhof heb ik helemaal niet uitgewerkt. Maar de kaart 44, de loop wel. Maar goed, eerst ga ik natuurlijk het doolhof uitwerken. En dan komt er weer een filmpje. Nou, ik vond het leuk dat je gekeken hebt. En ik hoor dus graag hieronder van je. En sowieso wat voor vragen en wat bij jou uit is gekomen. Wat betreft wat aan je hart ligt. En wie weet je al wat er aan je hart ligt. Nou goed, ik weet niet of je Sinterklaas gaat vieren. Dat is natuurlijk een beetje een rare setting hè, nu, in deze tijd. Dat geef ik gerief toe. Hè. Ik bedoel, het is allemaal anders gegaan. En sowieso de intocht is anders gegaan. En zo. Maar in ieder geval wil ik je gewoon een hele leuke Sinterklaasavond wensen als je het viert in ieder geval.
En ik zou zeggen tot het volgende filmpje weer. Nou, leuk dat je hebt gekeken.